Het gas op het Tjoekelaan in Frenscher maakt het plak voor een nije motte vanwege de modderfinale van de PC van Vlinier. Meesken, liek als deze man, verwachten kloften keertleefhavers die het oproepen waren voor Kees een zeer de gas op te heljen. Was hier nu 8:15. Ik denk, het zal toch niet waar wezen dat het een 1 april mop is. Maar ik was hier even om wat reclame te maken voor ons bluesfestival, wat binnenkort plaatsvindt in de Koornbeurs. Ik ben er compleet ingetuind. Eigenlijk. En hoe viel dat? Nou, ik krijg er niet een Zwitserleven gevoel van. Het bloedliek was rijstig. En dus maakt het burgemeester Veenstra maar een eind aan alle willen. De meesten zijn er net echt massaal in tuin. Nee, en dat pleiten we voor de mensen, dat ze het zo toe binnen dat ze dat ik terug gaan. Nee, is die net een keer in de andere kant, hij zei toe te komen. Ik zei volgens mij wel. Zo'n we een steen blijven. Maar hij zit er nou net meer, dus ik denk dat hij. Maar ik vind het een hele goede grap. Trouwens, van de radio weer een goede grap. Omroep Friesland Radio schakelen van de morgen tussen 6 en 8 uur op het Hollandsk. Nevens de haatredactie needzaak om meer adverteerders te loeken. Een soort harkers hier blijkbaar net op een kalender zien en konden haar net vinden in de koerswijziging. Goedemorgen. Ja, nou door kerst of Hollands praat, maar ik praat gewoon Fries zelf. Ik vind dit wel zo'n grote poppenkast. Ik ben allemaal wekker maar Radio Friesland en ik dacht vanmorgen, hè, wat is dit? De Friese omroep wordt een DS-kamer dat ze om centen de Friese taal voortsmitten. Het lijkt het nergens op. Van 8 uur al hier de radio weer in het Friesk. En die blikken dat meer dan 100 harkers die een leuke mail stuurt hier erin trapen wien. Dan naar Sint-Anne. In de Beeldse Post hier de gemeente een oproep pleegt voor inwoners om loftfoto's van illegale bouwwerken in te zien. Tientallen Belkers hier neer in de gaten en kwamen naar het gemeentehuis. En een prilgrap. Ja, je weet het nooit. Hè? Nee. Ga je wat op het hiem staan, wat eigenlijk net kind? Nou, ja, dat mag eigenlijk net door uitweiden natuurlijk. Je bent nog wel bij de gemeente, dus. Ja, daarom. Ik bedoel, ben hier alle jaren. Ja, dan moet je voorzichtig wezen.